Paso la ma pasa del duro y también del suave. Guardanando scolpito te llaman a mi ave. For di chiqui, ma crece de mi barrio. Mainta nos awak un concerto fantastico con 560 muchanang. Que toca todo instrumento nang di un orquesta. Nos hopi orgulhosa com o resultado. Minister-president abing e Ateniro abing para extra surprise. Dus mita hopi feliz e hopi orgulhoso. Agora mita curioso passar com a coordenar o training de tanto mucha. Kapuf. No, pero nos ting 9 docenten nang hopi profissional. En nang ta ayuda mucha nang en mita coordinador, mita organiza alles. Dus, pero nos promete viajar na Renaissance. Dus el lugar está fantástico para el sonido. Dus ja, nos espera ting hopi mayor nang nos haya lugar di 5 sheng mayor nang está full. Dus todo mayor nang tabing. Dus nos hopi feliz ko mayor nang tambe. Tabing pawatch ng muchanang pang nang yu. Nos ting School, Prinses Amalia Basisschool, Collegio Laura Manet Pascal, St. Paulus Basisschool en Graf van Zinzendorf. En nos after school tana Collegio Laura Manet Pascal en Graf van Zinzendorf. Ik ben uit Nederland gekomen om vandaag 560 kinderen te dirigeren op een slotconcert. En die kinderen hebben op 5 verschillende scholen, 4 moet ik zeggen, al een half jaar les van Arubaanse muzikanten in de klas. En in de laatste weken zijn die klassen bij elkaar gekomen op viool, cello, klarinet, fluit, contrabas, trompet, trombone en slagwerk. En ik ben afgelopen week gekomen om ze gezamenlijk te dirigeren. Vanochtend zijn de bussen van al die scholen deze kant op gereden. 500 kinderen met 4 concerten. Je hoort ze bijna niet meer, hè? Daar zijn de kinderen. Dat is ongelooflijk goed georganiseerd. Echt fantastisch. En het is leerorkest Aruba die dat doet. 560 kinderen waren bezig met de presentatie. Van verschillende scholen in Aruba? 4 scholen. Verde, verde, verde.